Deze machine die simuleert brekkende golven op het jas. En deze machine die wordt nou gevuld met water. En hoe hoger dat het water in die machine komt, hoe groter de golf is die gesimuleerd wordt. Zo nou en dan is er een grote golf en dan weer lietse golven, want in het echt binnen golven ik net al eerder gelijk. Ontnota binnen er nog 2200 golven op hetzelfde plek te Lanekaan. Dat ziet gelijk om rond 8 uur ons warm. Maar deze proef willen de dijkbeheerders benamen naar de oergang tussen het gas en bijgeliefd een trap of een picknicktafel. De oergangen werd het gas oergezet in een huddeconstructie als asfalt of beton. Dat je hier achter kan zien, er is een trap bijvoorbeeld. Dat is net zo sterk en daar willen we wat meer inzicht in hebben. Hoe sterk is dat en kunnen wij dat in de toekomst verbeteren? Maar de bak wetter was dus hoe lang het wordt voordat het gas van de dik aangiet. De oergangsplakken binnen de zwakke skekels in het dik. Maar dit onderzoek wordt er naar andere mogelijkheden van die oergangsjongen. En dan is de bedoeling dat we dat voor het december nog onlezen. En dat er dan nog 2 groeiseizoenen doorheen kunnen. En dan over 2 jaar hopen we dat we hier meerdere verbeterde constructies uittesten kunnen. En dan krijgen we een soort van vergelijkend warenonderzoek. En dan hopen we dat die oergangsconstructies sterk als dit gas al is.